Buongiorno tutti. Vandaag hebben we een prachtige Ferrari 296. Wat hebben we bij deze Ferrari 296 gedaan? De klant wil nog iets meer beleving, dus qua sound hebben wij de katalysator vervangen door een sportkatalysator, de OPF, weggelaten, software aangepast en nu klinkt de wagen als een symfonie. Gewoonweg prachtig. Wow. Wow, dat gaat. Rijdt beter als een Pista. Ferrari, good job. Top. Geeft het gevoel van een go-kart. Is fun. Neemt direct gas aan. Wauw. Top. Top. Fun factor 100%. Wilt u Ferrari een andere uitlaat geven? Novitec, Klein Innovation, Akrapovic, één adres, Heinz Performance.